Ja, eigenlijk omdat het zo weinig tijd kost, wil ik nu gewoon spontaan video's gaan maken. Ja, ik weet niet hoe lang ik het volhoud. Maar waarin ik snel ga laten zien wat ik aan het doen ben. Ik kan ook foto's maken, en dat gaat natuurlijk veel sneller, en een mobile picture zetten. En laten zien dat Monique met dat bezig is en ik met dat bezig ben. Maar ik kom zo dingen tegen die misschien wel handig zijn om te weten. Wat ik doe is dus altijd, als ik, kijk, ik ben nu in Final Cut, ga ik zo beginnen met Laura Babolijowski Reuzensprong. Foto en video, vakjes. Ik begin altijd op 2011 en dan de maand en dan de dag en dan het project. Vervolgens heb ik ook een audiobak. Daar haal ik ook eventjes een leuk liedje uit. Wat je dus doet, ook heb ik van Bas Boerman geleerd. Wist ik niet, hè? Als je dit aanklikt en je drukt op de spatiebalk, dan gaat hij lopen. En je klikt hierop. Zet naar beneden. Hier de volgende. Zo kun je heel snel. Dit is toch een lekker nummer, hè? Dit is ook een super nummer. Dit is allemaal. Dit is allemaal van CC Mixter. Waar die waffies bij zijn, dat deze is bijvoorbeeld. Dat zijn betaalde. Dus ik een CC Mixer. Dat is ook zo'n lekker nummer. En welke ik voor Laura ga gebruiken, is denk ik de volgende. Maar meer laat ik niet horen. Ik ga even Monique laten zien wat Monique vandaag gaat doen. Zo hou ik het er ook bij. Ik heb deze prachtige agenda. Dit is de daily en weekly agenda. Kijk, je hebt een weekoverzicht bovenin en een dagoverzicht. En dan kun je dan dingen. Vandaag ga ik Laura video doen. Ik ga mijn moment starten. Ik ga het debatvideo van de Bali afmaken. Een quantified self video en een motivation video's. Even Monique gaat Richard van Hooyt donk video doen. En that's it. Ik heb hier. Gaan we even naar Monique beneden. Zelf. Ze verwacht niet dat ik beneden kom. Dus, okay. Heel stil. Lekker bezig. Maar dat is nog erger, want ik post ook filmpjes en al goed gedaan, jochie. Je bent al echt goed, man. Goed, jochie. Papa, ik ben 40. Dus ik zal het maar bekennen, ik sta op punt om mijn vader te ontvrienden. Dit is dus Richard van Hooydonk. Monique die haalt er de beste stukjes uit. En dit stukje was trouwens ook wel grappig. Heb je die ook? En mijn moeder overweeg ik ook, die begint nu ook, zeg maar. Dus, hij zegt dat hij 40 is, maar in zijn bio staat hij 1968 is. Ja. Richard van Hooydonk, hè? Wel eerlijk blijven, hè? Over je leeftijd. Nou goed, als Monique beneden aan het monteren is, dan ben ik boven gewoon keurig netjes. Kijk eens, uit, ja, helemaal uit eigenlijk. En dan ga ik hier bezig met Laura en de kunnenspulletjes. Die staan er ook gewoon bij. Gezellig dat we het doen. Even snelle uitzicht bekijken. Regen, ik moet nog een nieuwe creditkaart halen met bankwinkel. Kijk eens, het is zelfstandig ondernemer. Heerlijk, je doet gewoon je dingetje. Koffie erbij. En je gaat filmpjes maken. En factureren. Altijd blijven factureren.